Beste Michael. Gefeliciteerd! Oké, genoeg daarvan. Ik zat heel lang te denken of ik niet een surprise party voor je zou organiseren, maar ik denk dat we allebei weten dat je me dan zou vermoorden. Dus als ik niet op de ene manier iedereen bij elkaar kan krijgen, dan doe ik het wel op de ander. Dus hier heb je wat af en toe muzikale boodschappen van hele toffe mensen. Hey Michael, gefeliciteerd man. Hey Michael. Alweer jarig. Even een paar kleine dingetjes over jou. Ten eerste, je bent fucking grappig. Ten tweede, je kan echt super goed piano spelen. Dus dat vind ik irritant eigenlijk. Piano, godverdomme. En ten derde, wat ik nog irritanter vind, maar toch wel heel handig in de band, en waar ik wel heel veel respect voor heb, is hoe absurd muzikaal je bent. Op zo'n jonge leeftijd, hoeveel jij voor elkaar krijgt, op zo'n professioneel niveau. Dat vind ik echt waanzinnig. Daar heb ik zoveel respect voor. Dus een hele dikke duim daarvoor voor jou. Oh Michael krijgt een rimpel bij. En niet eentje, maar al 10. En dat vieren wij. En ook al doet hij zo zijn best. Ja, hij wordt oud. En het is jammer, maar hij weet het best. Ik vond hem altijd super irritant, maar dat is veranderd, want de pianist van onze band, oh, de arrangeur van onze band, oh, Michael Lul van onze band, blijft nog steeds een geile vent. Ik vind het fucking gezellig altijd met jou in de band. Je maakt altijd weer net zo'n kutte opmerking, net zo'n kut grap, waardoor iedereen opeens weer vrolijk is. Ook op momentjes waar iedereen een beetje in een dipje zit, dus dankjewel daarvoor. Hey Droppie, gefeliciteerd met je verjaardag. Geniet van het mooie lenteweer en hopelijk zie ik je snel weer. Ik wilde iets leuks gewoon hebben. En ik had laatst voor een collega had ik gevraagd aan een paar blaasoptocht en jeugdorkest of ze even langs als leven in mineur meer stemmen konden spelen. Hier komt het, je kunt het even zien. Of niet, ik weet niet of Oriana dit eruit knipt of niet, maakt niet uit. Zo niet, nou ja, laat maar zitten dan. Deze is voor jou! En ik dacht, Michael die verdient beter. Dus waar vind je muzikalere mensen dan op het jeugdorkest? Overal, maar ik ging naar het conservatorium van Amsterdam. En daar heb ik aan een paar zangers gevraagd, hey, zouden jullie voor mij willen proberen om vierstemmig Lang zal ze leven te zingen? Zonder enige repetitie deden ze dit. Het resultaat gaat je verbluffen. Deze is voor jou. I love you. Dit verdien jij. En een hele fijne avond gewenst. Of dag. Wat je ook gaat doen. Ja. Ik doe wel de bas. Ja. Ja. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven in de glorie. Ja. Ik ken je niet, maar gefeliciteerd. Michael! Gefeliciteerd! Gefeliciteerd! Hoera! Nou, gefeliciteerd allemaal, jongen. Gefeliciteerd aan jou, hè. Gefeliciteerd.